Als de zinnen na je week krijgt zo uitdadig schijnt als de aanroende weken, dan moet de 29e editie van Oerol haast wel een succes worden. Onder inzet van de theatermakers zullen het in elk geval net lezen, want zij schreppen haar in deze weken het zweet in de nekken om alles op het tijd kleer te maken. Maar soms is het de natuur die ter een stokje verstekt. Liek als dit hier noot er op de vaststellingslocatie het Geitenpark een one-oele zitten brieden. Ja, je zit hier helemaal boven in de boom. Nou ja, zoals je hoort, iedere keer moeten we opnieuw zoeken. Maar het helemaal in de top heeft je een nest zitten. In de jaren dat we met Oerol bezig zijn, hebben we steeds meer vogels leren kennen. Maar nee, uitgerekend op deze plek, zeg maar hiervoor, waren we dus van plan om wat dat nu verderop staat, een tent te bouwen en een aggregaat neer te zetten. Want dat ronkt dan de hele tijd. En dan zijn we bang dat zo'n vogel daar natuurlijk ontzettend bang van wordt. Kijk, zo'n kinderfeestje van een uurtje, dat zal niet zoveel uitmaken. Maar wel als je hier met zware apparatuur gaat. Dus dan hebben we gezegd van nou, dan gaan we de hele boel omgooien. En het publiek gaat ook langs aan de andere kant. Zodat we proberen het zo weinig mogelijk te verstoren. Het thema van Oerol is dit hier zilte luchtspiegelingen. Naast beeldende kunst, striptheater en muziek binnen er dit hier 40 vaststellings te zien. 24 vaststellings binnen Nederlandse premières. Theatermaker en Fries omutens Kees Roorda werkt het met man en macht om zijn stuk e-clips op Oerol in première gaan te litten. Een melancholisch stuk oer hoop. We staan op de voormalige afvalberg van Terschelling, de Nolle. Ja. En Staatsbosbeheer heeft dat afgegraven en heeft daar met 2 architecten een soort heuvel van gemaakt. Een speelplek. En nou, daar staan we nu en daar gaan we een voorstelling maken. Yeah, I don't know. Ja, en dan Eric can say, please follow us. We are now going to sit there. There we do the rest of the story. Yes. I think that's nice Because like this, you can walk around. The only thing is, well, je krijgt een besloten gevoel. En dat is voor deze voorstelling wel belangrijk. En je kunt, ja, weet je, je moet je voorstellen als het donker is, dan heb je eigenlijk alleen maar die randen. En voor de rest, ja, je hebt geen bomen, geen afleiding of wat dan ook. Je hebt alleen maar die hemel en daar gaat het over. 1, 2, ernaast. Dingen heen gooien. Ik vind dit wel mooi om deze toch goed te doen. Kijk hoor. Nou, welkom bij Theatergroep Wak. Dit is onze mobiele locatie. We hebben een voorstelling die heet Recht Niet. En we gaan op Oerol in première. Het is inderdaad een beetje een combinatie tussen slapstick en ja, er zit wel een hoop meme-elementen in. Dus daarmee wil ik zeggen dat de tekst geen hoofdmoot is. Het is echt een beeldende voorstelling, zou ik maar zeggen. Ja, het is net lachen. Werd de lol van de jongens van Wak de aanroende week net opkomen, wie die bij theater 4 te ziekjen. Een groot deel van haar decor en technisch materiaal gie verlem bij de brand in het theatergebouw zo'n 2 weken lien. Je bent het drama alweer een beetje te boppen? Nou, we hadden zin even verzetten. We zijn hier maar een grote klus dwan, dus dan, ja, we zitten hier alweer een week. Dus dan is het nou, een beetje verder voort, dus dat helpt en ik wel. Bij de brand gingen grote beschilderde doeken verlen die het net samen nooit te maken binnen. Sander de Haan van Fits Decors in Ljouwert, die echt weken ontverven geweest, om decoreren van doeken. En nou, dat gaan we net op dezelfde manier doen, we gaan op een andere manier doen. En we gaan oormateriaal gebruikt en nou, we gaan hier oorroende snijden met een grote ploeg vrijwilligers hebben we hier ontverven geweest. En nou, hebben we de grootste part hebben we al klaar. En dan verven we tussen terug en dan verven we weer een doekje. Dus dan lezen we hier nog een peer. Ja, dit zijn die doeken die verband zijn.
Jo had het tipt als een van de topproducties dit jaar van Oeral. Ja, ik denk dat dit een van onze hoogtepunten wordt dit jaar. Heeft natuurlijk te maken met het feit dat het stuk uitermate interessant is. De Master en Margarita van Bulgakov. Het is natuurlijk echt een klassieker uit het Oostblok, om het maar zo te zeggen. En het is natuurlijk, wat dat gaat, fantastisch dat juist Ira dat hier gaat regisseren. En dan, dus daar was ik al heel erg content over. En ja, we weten wat we met theater in huis halen. Dus daar hebben we alle vertrouwen in. En het is ook de openingsvoorstelling. En het is ook de bedoeling dat we uiteindelijk met de voorstelling verder gaan. Dus ik probeer hun ook te helpen dat we eventueel ook nog deze voorstelling over de landsgrenzen kunnen brengen. Maar ja, dat durven we op dit moment natuurlijk nog niet te zeggen of dat gaat lukken. Maar dat zou wel mijn grote wens zijn. Oeral wordt houden van 11 tot en met 20 juni en de kaarten voor bijgelijkste vaststelling van Soil in het Bosk binnen via oeral.nl te bestellen.